Goedenavond, dit is Zeeland Nu van zondag 17 augustus. Ik heb eigenlijk sinds 3 weken heel veel pijn in mijn linkerknie. Dit apparaatje, niet veel groter dan een schoteltje, kun je vanaf nu bij een doktersbezoek tegenkomen. AI doet zijn intrede in de huisartsenpraktijk. Het apparaat luistert mee en zet het consult direct om in tekst. Zo'n gesprek kan soms heel erg lang zijn, maar het systeem is zo intelligent dat hij na het consult een samenvatting voor ons maakt. En precies de hoofdlijnen uit het gesprek worden eigenlijk gefilterd. En op die manier krijg je een hele mooie korte samenvatting van het gesprek. En dat kan de huisarts na controle zo in het patiëntendossier plakken. Dat het apparaat dient als een extra paar oren heeft grote voordelen, vindt deze huisarts. Dat je eigenlijk tijdens het consult veel meer het contact kunt houden met de patiënt zelf. Hè. Je bent niet toch stiekem wat dingetjes op aan het schrijven tussendoor. Achteraf hoef je het gesprek eigenlijk niet meer uit te typen. Hè. Dat heeft het systeem voor jou gedaan. En hij denkt zelfs mee over diagnoses. Hij geeft informatiebrieven die je eventueel mee kan geven aan de patiënt. Dus het is echt wel een heel intelligent systeem die inderdaad meedenkt. Zo intelligent ook dat hij 90 verschillende talen verstaat. En een kleine geruststelling voor mensen die nog graag Zeeuws praten. Het apparaat verstaat echt alles. Hij luistert ook naar Zeeuws. Ja, zeker. Geen probleem. Ik vind het fantastisch dat Middelburg zoveel doet voor de mensen in de zomer. En ook met goede artiesten. Van pop tot klassiek en van flamenco tot filmmuziek. Allerlei genres komen voorbij tijdens de parkconcerten in het Molenwaterpark hier in Middelburg. Voor de 5e keer worden de gratis concerten georganiseerd door de Zeeuwse Concertzaal. En het succes is nog groter dan voorheen. Het is nog nooit zo druk geweest. Gemiddeld ongeveer 1000 bezoekers, dus dat is heel wat. Waarvan 350 stoelen die we verkopen. En veel mensen die hangen hier een beetje rond in het park, liggen hier in het gras of kinderen spelen, halen een ijsje. Nee, het is heel leuke edities. Ik kom iedere week. Ik kom voor de hele sfeer hier en dat doen we met een hele groep. Het is een historisch gebied voor ons ouderen. Vroeger was het miniatuur Walcheren. Het is ook een beetje nostalgie, ja. Vandaag genoten bezoekers van de West-Afrikaanse muziek van de band Tamala. Ook volgende week zondag en die week erna zijn nog concerten te bezoeken in het park. In Wemeldingen begon vanmorgen een rit dwars door Zeeland met nostalgische brommers. De tweetakters zijn weer helemaal in trek. Heerlijk om op te rijden, maar vooral pure nostalgie. Even terug naar de tijd dat ze als puber de Zeeuwse wegen onveilig maakten. Zo een had ik vroeger ook. Wat leuk! Die was, ja. En wat voor herinneringen heeft u daaraan? Ja, ritjes maken overal naartoe, naar Brabant toen in die tijd en naar school. Zeeuwse brommerclub Bolus, die ook deze dag organiseert, ziet de vereniging alsmaar groeien. In vele Zeeuwse schuurtjes staan brommers en dat resulteerde vandaag in een record van 250 deelnemers. Van dure krijtlers tot de goedkopere merken. Die van hem die staat hier in het rijtje, is echt een opknapper. Dat is echt een frikandaal noemen we dat. Ja. Daar moet je alles nog aan gaan doen. Maar die kochten we voor €26.500. Maar ja, daarna, als je hem nou zou zien staan, dan zie je gewoon een oud lelijk ding. En er zit al €3400 in of zo. Maar niet iedereen geeft er zoveel geld aan uit. Niet te betalen. Dus het is een Vespa geworden. Moet nog wel wat aan gebeuren, zie je? Nee, dat laten we gewoon zo. Ja? Ja, mechanisch is helemaal goed en voor de rest mag het gewoon zo, hè. Uiteindelijk draait het niet om de prijs, maar om de liefde voor de brommer. Met de geur van tweetakt en een vleugje jeugdsentiment. We hadden vandaag een zonnige start van de dag, zoals hier te zien is aan het strand van Westkapelle. Maar rond het middaguur trok er vanuit het noorden bewolking de provincie binnen. Vanavond zal het overal bewolkt worden en door deze deken van wolken kan het ook niet zo goed afkoelen en blijft het met 14 tot 17 graden vrij zacht. Morgen starten we bewolkte werkweek, maar vanuit het noordoosten krijgen we opklaringen en zal de middag vrij zonnig gaan verlopen. De temperatuur loopt daarbij op naar zo'n 22 graden langs de kust tot 24 à 25 graden landinwaarts. Dan de vooruitzichten.
Dinsdag wordt een echte zomerse dag. Het is zonnig en er zit een zwakke tot matige noordoostenwind. En de temperatuur is met 25 tot 28 graden vrij hoog. Vanaf woensdag zien we meer bewolking, draait de wind naar het noorden en gaan we een licht dalende tendens krijgen qua temperatuur. Waardoor we op donderdag nog maar op de 20 graden zitten. En tot zover. Voor het laatste nieuws kan je natuurlijk altijd nog bij ons terecht online, omroepzeeland.nl en in de app. Voor nu nog een hele fijne avond.